deze. De sporten daar is. Ja, maar dan had ik er toen eens een keer wat in gebeurd. Je zag het. We willen elke dag betalen of elke keer dat we je skillen. Maar je sigaret. Ja, van die sigaret, dat is net een soort hoor. Nee. We worden net overbetaald. Wij zitten hier in het bestuurstation. En dan moest ik eens wat van hem zweten en dan ben ik naar dik. En toen zie je daar in de keuken van je staan, maar een bak, een zak van je appels. God, ik zou maar staan die al eens kilo, ja. Nou, ik zou het zien, nou, en dan met drie sigaretten krijg je gewoon. Dat doe ik net graag alleen, maar ik zou, ja, ik maar een meisje. En dat die er dingen. En dat ding gewoon zo blijven. Ik vind nou eigenaardig dat u vrij bent. Je rekent er gewoon op. Want hoeveel hier doe je hem dit al? Nou, ik denk wel niet de size van de dempers. Jawel. Ja, dat Ja. wel. En waarom had je hem zo'n soort hier appelskielen? Nou, dat Ja, vind ik de ouders weet zo het, mooi. Dan ben we van de dik oud, ten eerste. In de tweede plak. Hij kent bij broeken voor eventueel, hij is een soort van eetcafé. Dus kan hij bij broeken voor zijn keuken, hè? Ja, want jouw zoon, dat is de kroegbaas. Ja, En die is altijd tevreden hoe je werkt. Tot dusver wel, ja. hij moest een beetje zoals u, dan weet het best. Ja, Gewoon nee, in de boringen ook. Nee, hij is altijd tevreden. Ja, hij had ook zo dankbaar, ja, weer. Hij is blij dat we er binnen, maar nog blijer dat we weer voortgaan. Nou, dat weet ik niet. Want dan kost het hem geen sigaretten. Nee, nou ja, dat had hij door verloren hier. Maar stek een koekje, hè? Nee. En dan is hij Dat ben ik geheid. Ik wil mensen thuis die denken van, oh man, verschrikkelijk. Ja, dat zelf. Is het voor je gewoon wel gewoon een momentje waar je even uitscheuren in de Ja, week? jongen, ja, Ja, ik vind ja, het bijzonder. Nee, Wij ben gewoon verslaafd. ja, nou. Net onder de kroeg, die rappelskil. Het enige wat we hier krijgen is een bak koffie. Ja, Maar een koek of zo, hè? ja. Dan laat je nog eigenlijk een koek op de tafel. Ja, en die orenbeleiding. Nou, dat is een sigaret. Hier een sigaret. Ja, Elke sigaret. Maar ja, ook hem alle twee. Want ik heb vaak wel een pakje check in de boezem. En ik hou net van die merksigaretten. Ja, mij maar aan draaide. Peuk. dat mag er net in zeggen, hè, die rokerij wil doen, want die van die hele heren dat zit. Daar in de Je ster, zult ik ben vijf- kwart verreden, want vijf- dan ben ik het bokkie. Dat is zelfs 5 voor je. Godverdomme, nee. Nou, dit kan ik jou net beloven. Nee, dat heb ik niet aan. Stel je voor, want ik ben niet van het ziekenhuis gekomen. Rookt je ook? Nee, Nee. nou, ik heb anders gezien, ja. Oh man, wat vat, dus Ja, nou, dat zullen we is nu weer betalen? Geweldig, joh. Ja, Ik, mee. Dank u wel. als je Dank u mee wel, meneer. En bedankt, hè? Ja, kleer. Oké. Dank u Wees hem wel. daar even daar, ja. Zo. Ik wil heerlijk thuis in het flapje zitten, te roken. Echt genieten. Als je het als kind hebt gehad, dan blijft het. Dat gaat nooit weg. En waarom nog krijg ik dat merk? Oh, die hiek toevallig erin. Sinterklaas keer vroeger. Als ben je? Als licht jonkje, ja. Kijk, ik speel zelf al met treinen vanaf 1956. Die man met die puntmuts en die lange baard heb ik mijn eerste treintje van gekregen. En daar, met tussenpozen, maar je komt er eigenlijk nooit af. En vroeger heb ik het natuurlijk gehad hè, als kleine jongen. En dan voor je kinderen en dan, nou dat groeit het. En op een gegeven ogenblik is het hele zolder vol.
En ik ben er gek van en mijn vrouw wordt er gek van. Maar ze gaat gelukkig elke keer mee. Toch wel? Ja, ja, ze beheert het geld. Oh ja. Ze moet een oogje in het zeil houden. Anders koop ik te veel. Ja. Nou, dan is ze te laat, denk ik. Het is al lang te laat. Nee, maar goed, als je het al bijna 30 jaar doet of zo, dan is er wel... En het is ook een vorm van vrije tijdsbesteding natuurlijk. Hè. Thuis ben je er ook mee bezig met reparatie en opknappen. En, dus kijk, als je dit niet heeft, dan zit hij achter de geraniums misschien. Ja. Dus dat is ook de bedoeling niet. Het gaat wel een tijdje weg, want dan koop je een brommer als je jong bent. Dan komen de meisjes in het spel. En daarna, nou ja, dan komen er weer kinderen en dan zeg je, oh, ik heb nog een trein boven op zolder liggen. Nou, dan gaan we met de trein. En bij mij is het zo dat de zoon, die had er niet zoveel mee, maar mijn kleinzoon, die is er weer helemaal gek van. Dus ik moet gewoon doorgaan. Ja, maar dat vindt u niet zo erg volgens mij. Ik lach elke keer. Het is toch een dolle pret.